hebben nog een Saab gehad van 74, een rode. Dat hebben we voor 20 jaar gehad. Dat hebben we vorig jaar verroesde, hebben we die verkocht aan de oude eigenaar weer. Ook gans opgeknapt. Ja, dat is... Mooi, weet niet foto's nog bijeen zitten. Wie zit dat hier eigenlijk? Jaren, maanden, Ja, nou staat er druk op, hè? Ja. Nee, Nou, kijk. Ja? Zo heeft het eruit gezien. Oh, wat erg. Dus, hè? Maar wie kent dat dan, dat hij nooit gebrand is? Nou, een collega van de zoon, die had de auto gekregen van de overburen. Dat waren overlug en die hadden daar een beetje voor gezorgd. En die dochter ook gezegd, wie de mam toen storven voordelig. De papa was eerst gestorven, dan is de mam gestorven. En die gezegd, dat is voor Piet, hier tegenover. Die hebben nummer. Hè? En had die gezegd, nee, dat kan ik niet doen, de auto is gehaald werd. Maar die vrouw die wilde dat, die had het zelfs op papier gezet. En hij heeft die mannen metgenomen en hij is daar willen gaan opknappen. En hij heeft hem leeggehaald van binnen en schijnbaar heeft hij sluiting gemaakt of ze gaat in hem. En is hij in de fik gevlogen. En hij heeft er nog 2 jaar bij de man gestaan en heeft die vrouw gezegd, doe dat ding weg, want die kleinkinderen zaten daar in de rotzooien. En zo gaat het allemaal. En dan zit er tegen Roy ook zo, dat was misschien het van pap van ons. En 3 jaar geleden, vaderdag, zat ik bij ons heim in de kamer. Ik zeg tegen de vrouw, ik zeg, op een zondag, ik zeg, kijk daar, ik heb een aanhanger met een kever op. Ik zeg, dan ga je een kever restaureren. Ja, dan stopte hij voor de deur. En dan komt de ene zoon, die komen ook om. En dan heb ik het gekregen, want de papa heeft zich te doen en ze gepensioneerd best. En dat was vlak voor ook pensioen? Ja, dat was een jaar voor mijn pensioen eigenlijk. En dan heb ik hem nog een jaar bruto staan gehad. Toen heb ik hem uiteindelijk de garage ingereden en ben ik beginnen te restaureren. Maar dat wordt toen nog op de oude woonplek? Ja, bij de zoon die had een garage en die had een brug in, dus dan kunt ze er fijn op werken. Hè. Ja. Maar heb je wel altijd iets met kevertjes gehad dan? Nou ja, nee, ja, nou. Een stom verhaal misschien. Ik heb bij Habens in Nut gewerkt, die hadden een motorenrevisie in Nut. Ja. En dat was mijn eerste motor die ik ooit gereviseerd heb. Oh. En in zo'n ene heb ik ook mijn rijbewijs gehad. Oh. En dat wisten die jongens? Nee, dat wist ik niet. Nee. Dat is noorderhand, is dat een beetje op... Maar dat was eigenlijk dus best wel een gok wat die jongens hebben genomen. Zo, want ze wisten eigenlijk niet van wie gaat pap erop reageren. Oh, ja, maar het ja. gouden hang. Ik heb ook de saap heb ik ook gerestaureerd gehad. Hè. Je kunt Nou, alles schrijven wat ze wil. Dat heb ik verkocht. Dus Van nu een badkamer moet restaureren of een vloer moet leggen, dat kent er allemaal. Wat zijn ogen zien kunnen ze in handen maken? Ja. Alles. Kijk, ik heb ook zo in gehad. Oh ja. Och ja. Dus, maar dat heb ik verkocht. Daar reden ze toch ook altijd rallies mee met die? Ja, dat de was Blomqvist. Blomqvist, ja. Stik Blomqvist. Ja. Maar dat heb ik verkocht. Want? Ja, geen plaats meer. Oké. Je moest al met drieën met die auto's. En ja, ze twee van die dingen op, ze moesten dan weer met de kever en dan met de saab op een gegeven moment. En, de saab heb ik 20 jaar gehad. Dat heb ik hem weggedaan. Heb hem verkocht. Aan de oude eigenaar weer. Hoe bijzonder is dat? Ja, ook leuk. Die hebben hier koffie aan de kerk. En die heeft hem teruggekocht. Gewoon te koop gezet. En dan belde hij op en zei, joh, zet er gisteren auto weer weg door. En ik zeg, ja, ik zeg, gewoon verkopen. Ja, daar heb ik interesse in. En zei, dan moet ze snel doen. Ik zeg, want de volgende week zit er op internet. En dat heb ik gekocht. En waarom riet Ernie mee? Ja, Ernie is meer dan 30 jaar oud. Dat had de jongen een keer op een kermis gewonnen, wie dat zo klein was. Ja, meer dan 30 jaar. Dat heb ik gekregen van de jongste zoon. Heb ik dat. Dus dat heb ik dat immer bewaard. Ja, en nu ga je er met. Met in de gever. Hè. Maar de kreeg toch, neem ik aan, wel reacties op, of niet? Als ze met de Ernie langs zich... Ja, hier ook. Ja, die komen langskomen en kinderen vooral. Hè. Ja, dat is wel leuk, hè. Ja, zeker. Ja, dat is een oudje, jong. Dat is van 70. Dat is 54 jaar. En toen hij op 9 spoten moest weren, dacht hij van... Ik lot hij spuiten in precies dezelfde kleur als mijn trui, of... Nee, dat is een originele kleur van hoe dat jaar al. En er is toen niet veel, dat was maar een kleine oplage wat daarvan verkocht is in die kleur.
Ik heb er nog nooit een gezien in die kleur. Jawel, dat is een originele Volkswagen kleur. Maar ja, G zegt van dat is een kleine oplage geweest. Dus misschien is dat ook wel de reden dat ik hem nog nooit gezien heb. We moeten gewoon. Ja. Je moet gewoon. Ja, we moeten hem afveren. Is te zwaar. Ja, maar we zien bijna kloor. Komt er nog een Nee. nee? Nee, ik ben klaar ermee. Ja? Ja, op een gegeven moment dan best... ja, het is een hobby. En een leuke hobby. Immer geweest ook. Maar nu, nee, ik heb nu andere hobby's. Ze vinden het te veel herrie, een mij te rieën. Ja, Maar wat betekent rieën in zo'n uiterlijke verrocht dan? ja dat is nostalgie, ja. Dat is werken, hè. Dat is nog, ja, geen Ja. stuurbekrachtiging. Nee. Geen rembekrachtiging, hè. Je moet ook opletten, hè. Ja. Je hebt meer weg nodig als je het laat bent. Maar het loopt fijn. Het is lekker, het is wel fijn rijden. Wat is fijn rieën? Het heeft meer vering, het is geweldig. Het is een apart gevoel. Het is echt voor een auto die al van 1988 zo gemaakt wordt, want het is nog altijd precies hetzelfde, met hetzelfde chassis, de ganse opbouw en al. Maar voorlopig gaat er nog niet weg? Nee, dat mogen niet meer wegdoen. Hè. Dat mogen niet verkopen van de kinderen. Nee. Oh, dus die twee zoons van u, die hebben dat natuurlijk wel slim gedaan. Ja. Die denken van... Dat blijft in de familie. Ja. Weg. Nee, dat doe ik ook niet weg. En mocht hij nou dan niet meer door ook bereden weer, Ja. wie waren die twee jongens van u het dan eens met elkaar? Ja, die hebben allebei een behoorlijke garage aan het huis en dan moeten ze maar eens ruilen. Hè. Een zo. jaar de ene en de andere jaar de andere. Hè. Het oneven jaar de ene en het even Ja, jaar zo de kind. andere. Ja, daar maak ik me toch niet meer druk over. Dat vind je gaat. Hè? En de kleinkinderen, wat vinden die ervan? Ja, die vind ik net schitterend. Ja? Ja, als ik zeg van kom maar gewoon voor toeren, dan zitten ze al erin. Hè. En wat moet Erdi dan naar achter? Of, Ja, ze moeten achter. Hè. zie iemand erachter? Ja, Ja, ik weet ja. niet, wie had zien die kleinkinderen? Ja, die wordt metgenomen, maar 8 en 10. Oké. Dus die zet ik dan achter, want er zitten geen gordels in. Hè. Het hoefde niet in den tijd. Die kosten nog zonder helm en zonder gordel. Die Ja. Ja. Dus heb je nooit gedacht van ik maak daarachter een paar gordeltjes in voor die kleine jongen? Ja, daar zit op die plaatsen waar die moeten zitten, zit geen bevestiging. Oh. Dat houden ze toen nog niet. Dat hebben ze nog. Dat is nooit 72 is dat verplicht geworden. Nou ja, kennen ze Ernie als airbag gebroken? Ja. Ja, goed, daar riet ze toch geen. Die riet toch niet meer gek met dat ding. Ja. Maar is hij echt al 30 jaar oud? Ja, zeker. En daar hebben ze toen op de kermis gewonnen? Ja, hier in Schammert. Ja. Ja. Hij is zeker zo 30 jaar oud. En toen had mam die gekregen? Heb ik gekregen, ja. Maar hij is nu weer 43. Ja, Roy, ja. Ja. Ja, die jongste. Hè. Dus Ja. ja, dat zal misschien toen tegen ze geweest wie dat terugkwam. Zo Ja, gaat het. Ja, dus hij is al. Weet je nog wat ook reactie was toen? je lachen. Dankjewel aan het lachen natuurlijk. Het natuurlijk een godsvermogen gekost om uiteindelijk... Dat weet ik niet, dat heeft er me niet verteld. volgens mij niet. Volgens mij gaat dat door eens met je weet het nog niet, met zo'n hengel of zo gaat over dat door weet eens ik goed niet. geworden. Dat heeft er me niet verteld toen. Nee, dat heeft geen godsvermogen gekost. Maar hij staat wel altijd boete. Ja, maar je moet dat eigenlijk kennen. Dan had je geen auto moeten werken. En een auto dat moet boete staan. Ja, ik vind dat knap, want voor veel lui mag er geen spatje water aan de Nee, maar ja, ik aan denk de dat auto er, komen. dat er de volle winter is, dat er toch nog terug gaat naar de zon. Zetten ze hem op de brug en dan de brug omhoog. Dan is er veilig. Oké, Ja, maar even kijken. Het is 2:15. We moeten hem God je dat door. redden? Ja, dat Ja, kan ja. wel redden. Ja? Raden het waar. Dat kun je wel goed. Oké, dan moeten we moeten nog een... wat moeten we nog? Een foto. Een foto? Ja, maar hebben we al genoeg? Nog 15 seconden. Nog 15 seconden! Oei, Oh ja, oei, oei. hij helpt het allemaal bij. ja, Hij is oké. een soort van Ja. van scheids. Zo, bieden Dus ze hele, starten mensen. Hoeveel van die opnames maak je eigenlijk per dag? we moeten er eigenlijk 3 maken per dag, omdat we 2 dagen paard zien en we hebben 6 verse afleveringen per week. Ah, zo, ja. En ik heb goed nieuws. Je ziet nummer 2 en nummer 3. Vandaag. Ja, binnenkort, als het doet gezonden wordt. Oh, en wanneer is het dan? Ja, dan krijg je van mij een seintje. Je hebt een mobiele telefoon, dus ik kan nog een berichtje sturen. Ja. Ja?
Of een mailtje. Nummer 2. En wie is dat zo nu nummer 1? Ja, wordt een dubbele aflevering van Ongeveer gebeurt dit. Zo lang stonden we al te klasseneren. Ik wou zeggen, normaal is het nog 12 minuten. Ja. 11. 11? Ja. Oké. Meug het match? Kunnen we de foto gaan maken? Ja, dan moet vergeet eerder de route. Dus Oh, net wat- precies 11. Wat eerder de route. Zullen we dan bij het uiterke gaan staan, zodat wij Ernie ook nog op de... Dat mag. Ja, goed gemeen. Nog even. En dan maken we een foto. Moet je dichterin zetten, moet je hem openmaken. Zet ze zich achter het stuur. Ja, ik weet het. Maar niet goed. Rollen dat. Ja, verrollen dat. Oma maakt zich zo. Ja. En terecht. Terecht, En ja. terecht. Als niet te laat komt bij de... Ik dacht al, wat huur ik toch?